Iwonoord wrakpoppenwetterhellen bij bergingswerkzaamheden MSC Zoe. Het is waarschijnlijk het oudste zeevarende schip wat we ooit hebben gevonden. En Frieske familie verskwort toch visumproblemen in Amerika. Goejoen, welkom bij Kijk op Friesland. Een uniek schip uit de 16e eeuw is in januari bij Tafal opvisken doet bergensdwaan wien met het oproemen van het gwot van de containerramp bij de MSC Zoe. Nog neerder waard in de Noordzee zo'n oud schip voen. De vindst is van grote waarde voor archeologen. Het is het oudste schipswrak dat ooit voen is in Nederland. Het wier van hout en vervierde koper. Hier staat een stempel op. Je kan het hier zien. Dit is een drietand. En toen ik foto's te zien kreeg van deze merktekens, herkende ik hierin gelijk het huismerk van de Fugger-familie. Een belangrijke Zuid-Duitse handelsfamilie. Die vooral in de koperhandel actief was in het begin van de 16e eeuw. Dus dat gaf al direct aan dat we hier met een hele vroege en bijzondere vondst te maken hebben. Het schip veer naar alle gedachten tussen Antwerpen en de Poolse havenstad Gdansk. Er is onderzoek die werd het koper verbroekt waard. Dit soort koper was heel goed smeedbaar, dus je kon het met de hamer vervormen en er bijvoorbeeld kookketels van maken. Maar rond die tijd werden ook voor het eerst koperen munten geslagen in Nederland. En het kan heel goed dat deze platen daar ook voor werden gebruikt. Onderzoekers kunnen nou net wachten hoe er meer voen wordt in het wetter. We hebben nu alleen nog maar bewijzen voor de bodem en niet voor hoe de zijkanten en de voorsteven, achtersteven in elkaar zat. En we hopen natuurlijk dat er nog meer lading ligt, dat net zo interessant is als dit. In juli werd met dat onderzoek begonnen. Ze kunnen net zeggen hoe lang al dat door is. Dat hing er maar correct van wat er nog ontroffen wordt. Een Frieske familie in Minnesota wordt uitenwaar lutsen door het Amerikaanse visumsysteem. De twee zwanen van de familie Mulder daar moeten waarom naar Nederland. Ze binnen er beide opgroeid, maar haar visum wordt net verlengen. Al sinds 2001 werken de Mulders in de staat Minnesota. Maar nou maken ze het loon uit. Ja, ik kan wel een visum krijgen ze mijn huid. En dan moet ik investeren wezen in de boerderij. Nou, dat is wel duur. Dan moest een gedeelte van wat de bedrogen waarde is, meenemen. Maar dat geldt het er net. Er is nou een petitie starten om de jongens daar te houden. En dat jouwt Garion een soort type. Nou ja, dat vind ik ongelooflijk. Dat we hier dat nooit dacht. Wij 2-3 dagen in weer 2.500 of zo. Ik dacht, nou, voor een petitie is dat net zo vol. Maar ja, ik weet net 2.500 mensen. Ik dacht, nou, dat is, ja, dat weer wel goed. En nadat dat nice segment kwam weer, ging het direct omheen. En nu gaat het hartstikke snel. Dat hebben we nooit gedacht. Maar dat het alweer helpt, dat is maar de vraag. Ja, er is altijd een kans. Maar ja, dat is een moeilijke vraag. Dat vreten heel hoop mensen. Ja, als ik het wist, dan zou het zeggen, maar ik heb geen idee. Ik hoop het wel. Ik vind het zo, wel Nederland en Friesland wel een mooi plakje, dat net. Maar ja, het net thuis. Een groep van 50 studenten van het Studentenkamerorkest, ze heette Nesco, had het dorp Jiskehuizen oernaam. Ze sliepen onder oren in Sielskwalle Neptunus. De studenten binnen in het dorp om haar muzieksteken te oefenen. En dat doen ze alle dagen wel 10 uren. Het is nog rustig op straat, maar efter morgen wordt druk oefenen door de studenten die graag in Jiskenhuizen komen maaien. Ja, het is een mooi dorp natuurlijk. Ja, het is, we hebben gewoon een locatie gezocht waar we gewoon met z'n allen inpassen en waar we mogen muziek maken. Dat is ook altijd maar de vraag natuurlijk, ook met overlast en zo natuurlijk. En toen kwamen we bij Itzkehuizen uit en het bevalt zo goed eigenlijk. Ja, dus hier gewoon elk jaar weer terugkomen. Ja, ze komen eigenlijk uit heel Nederland. We hebben zelfs ook een lid uit Friesland erbij zitten, dus dat is hartstikke leuk. En eigenlijk ja, echt overal vandaan, het zuiden van het land, maar ook uit het noorden, zeker. Komende snijden zullen de studenten haar eerste optreden Jan in Sint-Niek. Daarna volgt een tournee bij Zo'n Studentenstad Del. En dan het vaar het waar, hier is Piet Paulusma. Eerst misschien in het eerste eens even een beetje ruim. Letter het droge waar, een paar opklarings en letter vannacht kans op mist. 4 graden, eerst zuideerste wind zwak of matig. Morgen misschien een beetje ruim in het eerste, verder is aardig droeg. In de middag nog wat zinnen, zijn 9 of 10 graden, wind uit het zuiden zwak of matig. En dit weer Kijk op Friesland. Nog een heel noffelijke jong.